Eet meer peer is een nieuw initiatief dat de Belg bewust wil maken om meer fruit uit eigen land en streek te eten. Door de Russische boycott dreigt er een groot overschot aan fruit gewoon verloren te gaan. Met de oproep op Facebook wil de organisatie de getroffen fruit- en groententelers, als ook de landbouw- en de veesector, een steun in de rug geven. Dat is een initiatief die is opgestart enkele dagen geleden, een tiental dagen geleden, vanuit mensen van de bloemen- en plantensector. Met de vraag van, wat kunnen we voor onze fruitdelers doen wegens de Russische boycott? En de actie Snoep zelfstandig eet meer peer ondersteunt de thuisverkoop van de fruittelers. Haal rechtstreeks uw fruit, groente of ander lekkers bij de telers of kwekers. Dat is een van de punten die Eet Meer Peer onder de aandacht wil brengen. Heel veel fruittelers doen aan thuisverkoop gedurende bijna het hele jaar. Men denkt dat dat alleen in de oogstmaanden september en oktober is. Maar de meesten doen minstens zaterdag een thuisverkoop. En dat kunt je bij ons op de website aan de raadplegen. Sommigen zijn die zelfs alle dagen thuisverkoop doen. Fruitteler Theo Doms doet mee aan de actie om zo de consument bewust te maken dat ze geen telers zijn geworden om hun oogst verloren te zien gaan. Wij zijn geen telers om onze peren te laten appelen. Aardbeien, maakt niet uit wat, te laten wegrotten. Daar zijn wij niet voor in de wieg gelegd. Wij zijn in de wieg gelegd om peren te telen, appels te telen, om te verkopen. Is een product waar wij trots op zijn en dat wij aan de man willen brengen. Dat is trouwens een gezond product. Waarom zouden wij daar niet in geloven? Initiatiefnemer Marc Perron berekende dat als elke Belg één peer per week meer eet, de overschot op 10 maanden helemaal is weggewerkt. Men goochelt altijd met cijfers die op zich wel kloppen. Er is 125.000 ton te veel en 100 miljoen verlies enzovoort. Als die worden afgenomen, dat zijn gigantische cijfers en dat klopt op zich wel. Maar het werkelijke cijfer is, als elke Belg één peer per week meer consumeert, in bereidingen, dat hoeft niet rauw te zijn, dat mag in sappen zijn en dergelijke meer, gedurende 10 maanden is heel dat overschot weggewerkt. En dat is zo'n kleine consumptie, dat is heel makkelijk haalbaar. Theo Doms kijkt optimistisch naar de toekomst. Het meest domme dat we kunnen doen is negatief en bij de pakken blijven zitten. Dat is iets dat we zeker niet moeten doen. En deze actie maakt dat dus zeer duidelijk. Dus ik geloof ze rotsvast in de toekomst van wat wij aan het doen zijn. Maar we moeten er wel aan werken en dat zijn we nu bezig. Eet Meer Peer vindt men terug op Facebook of via www.eetmeerpeer.be. Daar vindt men adressen van telers in de buurt die u met alle plezier laten proeven van hun producten.